ga je jou ook vragen. Braaf jongen, wat heb je voor me? Ja, geef die maar. Hier heb ik nog zo'n geweer. Ik heb 2 van die geweren. Why? I don't know. Het lijkt me wel leuk. Zeg eens, kijk, smokescreen. Oeh, gaslicht. Wat strooien. Wow. I'm Wow. scared. Ik zat in die deur. Die deur die ging plat op mij.